Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to een nieuwe adventure with Boyke. Vandaag gaan we maken Surinaamse bami, net als van de afval Chinees. Of was het net als in de film? Nee, net als van de afval Chinees. Oké, blijf kijken en we gaan meteen aan de slag. Nou, zoals je weet, ik heb de kip voor de bami heb ik al gemarineerd. Ik heb hier de kippenbouten gebruikt. Ja, en heb ik gewoon gemarineerd met mijn kruiden dan. En ik heb hier ook mijn kippendijfilet met bot. Heb ik ook al gemarineerd en gezet. Wil je weten hoe ik mijn kip gemarineerd heb? Check even mijn voorafgaande films, want daar laat ik echt precies zien hoe ik het zelf marineer. Nou, we gaan nu even de kippenbouten erop zetten. Nou, even kijken. Zo. Zo. En dan hebben we nog wat marinadesaus over. Dan gaan we nu met de kippendijfilet. Stukken. Je kan ze natuurlijk ook zonder bot kopen, als je dus niet van bot houdt. Maar ik dacht van, met de bot is het net iets malser, hè, als het klaar is. Dat vind ik persoonlijk. Je kan ook het vel eraf halen nadat het klaar is, dan blijft het gewoon ook mals. Maar ik laat het gewoon zo, want ik vind het wel lekker als het een beetje knapperig is. Ja. De kippendijen en de kippenbouten hebben we op een plaat gezet. En die gaan we dus nu in de oven zetten. Ja, dus daar stellen we nu eens in op 20 minuten. En dan even kijken, ja, op 180 graden. En dan na 20 minuten gaan we het weer omdraaien. Ja. Water op de vuur voor de bami. Ja, we gaan met bami koken. Doe ik wat kenchuur in. Gewoon een stuk of 5, ja. In het water. Doen we wat pigmentkorrels in. Dus ook voor het smaak van het bami. En ook nog wat laurierblad. Oké, dat allemaal ten behoeve van de smaak. En dat de bami niet gaat plakken, doen we een beetje olie in. Ja. En we zijn nog één ding vergeten, natuurlijk. Ja, dan mag je bot voor het smaak. En dit laten we dus nu even koken. En als het kookt, dan doen we het bami in. Natuurlijk heeft elk bami zijn eigen bereidingstijd. Deze zal ongeveer, even kijken. Nou, ik zou zeggen, hou de tijd aan wat op het pakje staat. Ja, en dan is het al dente. En dan 2 tot 4 minuten erbij. Wat jij dus persoonlijk lekker vindt. En voor deze is het tussen 4 en 6 minuten. Dus als je kookt. Want ik heb het best wel dunne bami gehaald. Niet helemaal dun, maar toch. Dus dat gaan we nu verwachten totdat het water kookt. En dan kunnen we verder. 500 gram. Zo erin. En dan laat je gewoon los. En dan gaat hij vanzelf. En dan even met een... En als het water kookt, dus zoals het nu, dus vanaf nu 4 tot 6 minuten. Gaan we de tijd even bijhouden. Ja. Nou, ik heb het bami al dente gemaakt. Dat is al gekookt. Kijk, dan neem ik er eentje uit. Ja, perfect, niks aan doen. Oké, nou mensen, ik heb alvast in de wok heb ik olie gezet te warmen. Ik gebruik olijfolie, ja. Maar bij de Chinees zou je niet krijgen voor olijfolie, want dat is zelfs veel te duur. Die gaat gewoon zonnebloemolie gebruiken. Als je geluk hebt, anders heb je ook slaolie. Ja.
Nou, het is nu echt heel makkelijk. Het is niet echt dingen. Wat we gaan gebruiken dan in het ingrediënten. Nou, magieblokje. Ik doe nog een kippenblokje erbij. Dan doe ik, nou ja, dit is mixed ginger garlic paste. Dus gember en knoflookpasta. Kentjoerpoeder. Gemalen witte peper. Ik heb gemalen Laos. En natuurlijk black sojasaus. Ja, dus dat is dus de zoute sojasaus die we gaan gebruiken in onze bami. En that's it. Meer heb je niet nodig. Dat is het. Het is een heel snel en makkelijk recept. Ja, het gaat allemaal in één keer. Bam, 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 bam. En dan is het klaar. De olie is warm en we hebben de uien ingezet. Even dat hij tot een beetje glazig wordt. Misschien moet ik wat meer olie bij zetten. Maar ik denk dat het wel goed is. Hij is nu een beetje aan het glazig aan het worden. Dan doen we eventjes... Dit is het gember knoflookpasta. Want dat geeft wat lekkere geur natuurlijk. Hè? Niet alleen lekkere geur, maar ook wat lekkere smaak. En nog even, heel veel mensen hebben me gevraagd, Boyke, je kookt, waarom heb je zo'n kaarslichtje aan? Nou, dat is puur om het geur van al de kruidengeur, om dat eigenlijk te verminderen. Dus vandaar. Anders blijft het de hele week naar de Indische rijsttafel ruiken in mijn huis. Nou ja, ja. Het vuur is helemaal laag, toen ben ik begonnen met de kruiden erbij te doen. Nou witte peper erbij. De Laos erbij. Ja. Dat was een magieblok. En dan doen we een bouillonblok erbij. En ja, nou, we zetten helemaal geen andere toeters en bellen, zoals je dat wel eens ziet bij Albert Heijn, dat je gaat bami groentes, etc. Nee, want dat heb je niet nee, dat heb je dus dat niet bij de Surinaamse bami. Sojasaus. Dan gaan we nu een beetje draaien. Twee Oké, nou, even erbovenop even wat soepgroenten overheen. En dat was hem dan. En even de soepgroenten even laten op een laag vuurtje even zetten dan. Voor ongeveer een minuutje of 1, 2. En dan is hij klaar. Ja. Oké, nou mensen, kijk, dit is het eindresultaat. Ik heb bami met geroosterd kippenbout. En dan zuur met pepertje. En met klapper op de vuurpijl natuurlijk. Hey, zambo bij? Ja. Maar dat is gewoon gemalen peper. Zo ziet het eruit. En dan doen we hem dicht. Alsjeblieft, bami, zoals je haalt bij de Surinaamse afval-Chinees. And don't forget, like and subscribe. Until next time, bye bye.